Ga je dit niet geloven, niet? Maar ze kunnen hier al vrienden maken. Heb je meer jongen artikelen hier? Dus, alhoewel dat we een helder parkeerticketje nemen en een boete. Welkom iedereen. Ja, dat is ook de eerste keer dat we dat zo doen. Van zijn gebeld van YouTube dat we moeten de meesten welkom heten. Hallo. Dus ja, we gaan van deze keer naar Duitsland. We gaan naar Oberhausen. En er is door een fantastisch schoon groot shoppingcentrum. Ja, joe. We krijgen dat ook nog beneemst. Nu, dit van het jaar, een kerstmarkt. Dus we gaan een keer naar de kerstmarkt. Dat gaat vanavond zijn en morgen. Nee, morgen is het shop. Ah ja, morgen. Heel dag, hè? Ja, dag, shop. Ja. Dus het is nu donderdag noen, en we zijn zondag weer. Hè. Dus ja, het is een van de 3 dagen over shoppen, dus we kunnen eigenlijk niet klagen. Dus hoe ver zijn we nu nog? 110 kilometer. En bovenaan heb een grote parking. Ja, ik ben er nog nooit geweest, maar gewoon straks lezen is de grote parking voor niet 100 of 200 meters van het shoppingcenter. En zondag blijkt wat niet alleen is. It's getting cold, baby. I just want you close. I got all this joy in my heart. Er was een probleempje. Maar ja, je ging niet, dat is al zwart. Wacht, zal een helpen hoor. Dus centrum en gaan ter verre de kerstmarkt. Oeh, maar ja, oké niet. Oh, ja, kandidaat hè. Oh. Eerste krom dat we tegenkomen. Het eerste krom dat me tegenkomt. Opeens dat mijn ventje honger heeft, dat kan niet anders. Dat komt nu niet goed, hè? Holländische kibbeling. Holländische kibbeling, bitte. Ein. Bitte. 8 Euro. Dat is hier aan het gebeuren. Als ze zijn originele Belgische frieten. Dan moet dat testen, niet. Dan probeer niet. Ga je dit niet geloven, niet? Maar ze kunnen hier al vrienden maken. We straffen. Heb je meer jongen artikelen hier? Mimi, speciaal voor u. Kaststalletjes. Mooi. Oh, voor jullie. De tassen zijn klaar. Jee. Zijn een espresso, zijn een dubbele wok. Wat dat wok. Het is vrijdag nu. Het is 10:15. De martelingen gaan beginnen. Hallo. Oh, Voor mij begint de marteling niet. Ik hoop alleen, ik ben ietsje te enthousiast. Dus dat betekent meestal, mijn vrienden zijn al aan het verhuren, dat ik ten avond nog ga zeggen van, ket hat. Maar prachtig idee. we zien wel, we gaan er met een open mind naartoe en
We zijn dus in Oberhausen aan de gasometer, nee. Dat voorzag heel het Ruhrgebied van Huizen. In de tijd voor de industrie vooral, bezig. Ja, en handig voor te weten eigenlijk, als je naar hier komt, dat is hier voor niet, hè. Parking gasometer, de bordjes met parking gasometer vol, dat staat hier voor niet. Er staat er veel, hè. En je kunt tring worden, beestendag. Beesten hebben we nog geen hoorde rond de 9 s'avonds. Ja, Maar dan daarna is was het het daar, hè. Heel goed slaan. ja. Voor niet. Zeg, we zijn er. Het is weer een moeilijk kiezen, hè. Dat er maar 3 dingen moest hangen, hè. Zoveel maanden er zijn. Voor iedereen. Hier, hè. Heb je er ook. Dat is niet gebeurd, jong. Ik heb een Nee. broodje mee. Ja, en crocs. En een trainingbroek. Ja, maar wij hebben toch het niet. We hadden nog andere hebben. Zoals? Schoenen, Ja. beige broek, Ja. blauwe mantel. Ja. Telt dat allemaal net, maar dat niet mee. Nee. Dat is Dus- echt voor je portemonnee zeker, hè? Dus wat kom je dan mee kwijt? Een appelpannenkoekje. Ja, en daar is ze. Daar is ze. Daar is hem. Niet gezien in Oberhausen, Jong, maar richting Eifel. we hebben ons huisje mee. Ja. Met warm, met eten, met Ja. drinken. Meer moet dat niet zijn. En met een pikant 12 dus staan. Wow, Goed, hè? sterk. Dus die kunnen we ook alweer afvinken voor vandaag. Ja. Goedemorgen. We zijn in Heuven. En Heuven is een stadsdeeltje van Monschau. We staan hier aan de kerken vannacht. Ja, het enige wat je hier moet mee rekenen is dat de pastor hier s'nachts te 7 de klokken bent te luiden. Als je nog niet waar zit, kan dat dan betaald zijn. Maar voor de rest was dat hier heel rustig. En voor niet. Voor niet. De chauffeur. Momentje, wat je wie kan hij zeggen? Is dat ze? Say hi to the camera. Well, hello there. En ja, het is waarschijnlijk niet veel veranderd qua bouw en dergelijke meer. Ik zie dat het is al 1600 pint. Ah, ja. Met niet missen. We're ready for Christmas. Can't wait to head back home. When the sleigh bells call, I hit the road. Baby, let it snow. We're ready for Christmas. Why you so far yet close? I think I hear them call. Is er weer eentje geluid? Hier is de mosterd. Is de mosterd even sterk? Ja, maar ja. En is het even sterk? Ligt de woeste? Ja. Het is keizerzend. Wacht. Voilà, zeg. Beauty. Voilà, zeg. Juist dat dit niet. Dank de bladje vast. Ah ja, zo'n present. Dus, alhoewel dat met een geldig parkeerticketje neemt en een boete. Ik kan zien hoeveel dat is. Hè.
alone in December rain. They play my favorite song. I see a snowflake melt on the deck. I'm awful cold and longing for the holiday. En waar gaan we naartoe? Kamp Hanne. Er zult een camperplaats naast de camping zijn. Dear Christmas, Christmas, Christmas night. I know you may suffer. Man, ik ga lopen. Kamp Hammer. Tof. Er is daar een camping. En zijn hier een camperplek. Hè. Maar, ik ben juist naar die madame geweest. En we gaan er niet op. Omdat er veel te veel geregend heeft en veel te drassig. Maar zegt ze, weet je wat? Heb je min 10 euro, zegt ze. En blijf je gewoon staan wat je staat. Ik zeg, maar ja, dat ga je nog zo slecht niet. Dus mogen we hier gewoon een bloem staan. En vind ik dat hier niet mis. Aan de roer. Nee. En dan gaat die rust tussen. En leutig. En nu noem jij. Koekoe. Zij keren tevreden terug naar huis en wij gaan blijven maken. Oh, je hebt al serieus op mooie weg. Ja, zo'n stad hebben we nog eens. Ja, dat doet een schelling. Oh. Oeh. Is wat serieus, hè? Mijn fiets hier nog niet? Ja, hè. Ik had zo een van die dingen. De Oh, sneeuw. zware sneeuwluid. Ja. Dat veel in Noorwegen. Ja? Dat is Scandinavië, ja. Bla, is er lang. Ja. Van er is één. Oeh. Hopla. Ja. Pas schreden erbij. Nee. Ja. Ja.